Mevrouw, hebben we jou stemt? Ja, ik heb gestemd. En maar ik vraag je waarom je jou stemt hebben, waarom je het belangrijk vinden? Nou, ik vind het belangrijk omdat wij als vrouwen dus nou ook wat voor ons staan binnen, omdat we dus nou stemmen maken. Vroeger mocht dat net. En dat is heel belangrijk. Deze vrouw had haar stem uitgebracht voor de verkiezings in die Tjerkstradeal. In die gemeente is de opkomst, voor zover bekend, haast 60%. En dat is heeg, want de landelijke opkomst is 50,3%. Een historisch dieptepunt. Maar waarom stemmen de mensen in die Tjerkstradeal? Wij hebben een stemrecht. Als je nou naar de Oekraïne gaat en zo. Syrië bijvoorbeeld, lees ik vanmorgen in de kranten. Daar is wordt alles voordien. Dus wij maken wat dat betreft je wel grutsk op wijzen om te stemmen. Meneer, hebben we jouw stem? Ja, zeker. En waarom? Nou, omdat het gewoon met je stem uitbrengen, hè. Dus waarom ook niet? Maar waarom is het belangrijk om die stem uit te brengen? Nou, dat is toch gewoon heel normaal. Dat is toch wat iedereen zo maar ervan. In boorgemeente Dantemerdeel is de opkomst dit jaar 56,21%. Correct wat heger als Fjouwerelien. Maar burgemeester Agricola hier hopen om dit keer de 60% aan te tikken. Nou, ik ben op zich blij mee. Natuurlijk hoop je dat het meer is. Maar als je naar de landelijke trend zoekt, dan moet je hier heel blij mee wezen. Ja. Het was mijn eerste keer en ik vond het wel belangrijk om ook een keer naar mee te doen, zeg maar. En is een eerste keer stemmen, is de keuze dan moeilijker? Of? Nou ja, daar moet je jezelf wat meer in gaan verdiepen en alles, vind ik zelf. Ja, het was wel even lastig, maar ik heb er wel uitgekomen. Als je stemt? Jazeker. En waarom vond je het belangrijk om dat te doen? Ja, mijn mem zei altijd, dat was meestal net ook zeuren, dus was net naar die single. Ik heb niet gestemd. En mij vraag je waarom net? Nou, omdat we pas een week of 2, 3 hier wonen. Vanuit Duitsland weer teruggekeerd zijn naar Friesland. En ik weet niet waar ik op moet stemmen. Ik vind je moet pas stemmen als je ook weet wat je aan het doen bent. Haast de helft van de inwoners van Dantemerdeel die stemmen mochten, had dat net dien. Wat moet er verroeren om de mensen toch naar de stembus te loeken? De politiek moet je dichter bij de mensen brengen. En wie kan het doen? Dat zijn onze rietsleden. Dus het is net alleen een spultje van één keer maar in rietseel en daarmee eerst. En dan moet je campagne voeren 14 dagen van de verkiezingen. Nee, als politieke partij moet je continu campagne voeren. En continu onder je mensen vertellen wat je maar bezig bent en waarom je welke besluiten om hebt. Dus altijd ja waarom en nee waarom.